Het is waanzinnig, over juni, de dag dat Volkert van der G. in Wurg terug Apeldoorn bleek te fietsen. De betinker van Stip op 86-jarige leeftijd verstoorn is. Stip. En seksuologe Irma van Stijnbuurt vertelt hoe de pornofisering van de maatschappij. Goeien en welkom bij het Duitsdag magazine van Omroep Friesland. Deze week hebben we alle dagen omtinken voor heute dag. Maar hoe doe je dat eigenlijk uit je skiën binnen? Vorige week ben we te bootje varen geweest met een fluisterbootje en visje. Daar vind ik dat ik een heiterdij. Ben we heel dicht binnen, want daar geniet ik enorm van de band en de band ook van mij. Meer dan 400 mensen hebben een petitie tekenen om vast te komen dat de 11-jarige Anar en de 8-jarige Zuleiga uit Burgum veromstuurd worden naar Azerbeidzjan, het land van haar mem. De reden dat ze net in aanmerking komen voor het bennenpardon is dat ze wel bekend wienen bij de gemeente, maar net bij het Riek. Er is nou een handtekeningactie opzet. Toch de Frieske troubadour Marcel Smit uit Burgum. Hij wil de handtekening aanbieden aan staatssecretaris Fred Teven in de hoop dat Anar en Zuleiga hier bouwen mooien. En Marcel Smit zit hier in de studio. Ja. Troubadour. Voor de eerste keer nevens mij zonder gitaar. Dit is de eerste keer dat ik bij ben zonder gitaar. Ja. Dus Ja. dat is wel eventjes, ik begreep heel dit naar mijn, Ja, maar dat valt wat aan. een beetje onwennig misschien, maar de reden dat je wist, ben zij. Ja. Dit is het waar ben. En waarom lookst het nou zo aan? Wat zei Trommatje? Ik zal bij het beginnen. Ik was vorig jaar, waar mijn dochterzoon, collega die zit bij mijn dochter in de klas. En alle famkes van de klas kwamen op een jitjefeestje. En ze kreeg van elk een prultje, een popke of een poetje knikkert, zei ze maar. Ja. Maar je wie naar de zeeman te gaan en die ging een rakje ophalen. Zuleiga. Ja, dus toen zit ik mijn vrouw zo te zeggen van nou, dit is wel heel bijzonder. Want dat band kreeg dus iets, ze mij iets uitziekje, maar ze ziet dus iets functioneels uit. Weet je echt wat onhecht? Wat je broeken kennen. Omdat dat natuurlijk kijk, de wereld is waar die band momenteel in leven. En toen vroeg de mem van de band, die vroeg mijn vrouw van, kunnen we misschien eens een keer wat voor ons doen, want we zitten in een positie, we weten net precies wat er al gebeuren gaat. En toen ben ik erin doken. Ja, maar hoe ziet die positie er correct uit? Is het in het kwartskets? Heel kwart is, er is de band ben beide geboren in Den Haag, in Nederland. Ze haar eerst dus in 2012 is de mem naar Nederland kwam. Waar de band dus geboren binnen, de band had geen paspoort, dus die kent Nederland ook niet uit. Hadden nooit boet Nederland west. Ben alwe en 8 hier. Daar had een zaak dat is een asielprocedure, die is overwezen. Toen kwam het kinderpardon. En de reden waarom ze daar nog net ondervallen, is dat ze wel in zich winnen van de gemeente, maar net van de Rijksoverheid. En Teven die stelt dat als de eis van de mast in zicht west haar van de Rijksoverheid. En dat is natuurlijk een hele vreemde interpretatie van een regel. Dat de regels binnen en dat is helder, die matrek wijzen. En er vallen altijd mensen boeten die regel. Maar dit is wel een hele apart iets. Als het oors interpreteert, kun je bloeien. Maar nou net. En dat is natuurlijk een hele vreemde. En dan loopt deze hele situatie loopt die zelf aan. En Ja. is er iets van, ik wil gewoon in het verzet komen, of hoe moet ik het zeggen? Nou, waar A zei moet ik B zeggen. Dat vind ik wel. Ik ben er toen bij belutsen. En dat leest dan ook net meer vallen. Op een gegeven moment doet hij dat wat. En toen had ik contact. Is het al je uitzocht? Dus ik ga in contact met de advocaten, met vluchtelingenwerk. En inmiddels heb ik het tientallen telefoontjes met pleegd. Want dat is natuurlijk een heel gedoog om toch zoiets te organiseren. En het belangrijkste weer dat de burgemeester Erik de Keurs van het ergste deel erachter... Die stiepert het. Ja, en die moest erachter staan gaan. En die moest dus een brief sturen aan staatssecretaris Teven. Wat er dus met alle plezier ik die. En dat is natuurlijk fantastisch. En toen zijn we dus dat hier bereikt. We hebben 2 dingen. En we willen natuurlijk weten dat we als meenschap in Burgum
hier naar eens binnen. En hoe kun je dat nou doen? Nou, toch een petitie op te starten. Ja. En die zo volle mogelijk te verspreiden. Als een olievlek uit de radio. En nou al meer als 400 mensen die petitie ondertekenen. Hè? En we hebben ook even zoen op de basiskwallen. Waar die dochter op zit in die klasse. En ik Zuleika. Ja, best. Sven Kramer, goud won bij de Olympische Spelen in Sochi. Misschien brengt het je op wat ideeën. Dit was dan weer het Jeugdsnel nieuwsbegrip. Tot de volgende week. Doeg! Zuleika kan heel goed Nederlands. Nou, in de klas is het een heel lief famke, heel gezellig, kan heel goed praten. Mij graag even een verhaaltje horen. Ze is leuk met de oren famkes, met de vriendinnetjes. Een heel vrolijk famke. Wat zullen we beginnen? Met wie? Wie bouwt het? Ja. Nathan. Mijn moeder komt uit Azerbeidzjan. Weet je daar iets van af van het land? Niet echt. Ik kan alleen de taal. Oh, de taal, oké. Veel plaatjes van gezien? Of... Nee, ik kan de taal ook niet zo goed, maar een beetje maar. Oké. En daar zou je niet graag naar terug willen, naar dat land? Maar daar ben ik nog nooit geweest. Maar zou ik ook niet echt graag heen willen. Nee. Je voelt je wel echt Nederlands of echt de Burgumse. Ja? Ja. Maar dat doe Nathan Sawai hoeven we niet op te schrijven. Alleen wie bouwt het. Neem je wel dat er wat spanning op zit? Bij jouzelf merkt dat wel. Ja, er ben je wel dingetjes dat ze dat dan excite. Ja, dat ze dan ongerust is door haar mem. Hè, dan, die is dan thuis en misschien gebeurt er dan wat mij. Er zit wel wat onder. Mag ik hem even? Is ook ziek ten koste van jouw leerprestaties? Ja, dat denk ik wel, want ze slept ik net zo goed. Ze zei vaak, ik kan net sliepen. Dus er gaat van alles in het holtje om. En dan is ze hier op school wel zwarig. Ja, dat merk ik wel. Ja, ik vind eigenlijk dat het zo net kan, want ze ben bij hier geboren. En de oren in de klas zei niks, ze ben gewoon Nederlands. Ze ben hier geboren, dus ze gaan ik wel recht om hier te blijven. Zuleika is een heel lief meisje en ze heeft vorig jaar bij Lieve in de klas gezeten. En wij hebben haar toen ook uitgenodigd op Lieve haar verjaardagfeestje en daar was ze zo blij mee dat ze daar ook naartoe mocht. En van genoten. Ze staat gewoon voor iedereen verder wel klaar. En alleen het is wel een meisje die al wel heel volwassen denkt en praat. En door de hele omstandigheden waar ze natuurlijk nu in zit. Hi. Hoe kom je hier af? Kun je eens met me inschatten wat het voor zijn famke budget is wat ze waarom met naar Azerbeidzjan? Nou, ik denk dat dat heel moeilijk voor haar zal zijn. Ze is daar nog nooit geweest, ze spreekt de taal niet. Ze is natuurlijk ook nog een meisje, dus ik kan me voorstellen dat ze het daar wel heel moeilijk zullen gaan krijgen. En dat dat eigenlijk niet voor te stellen is voor ons om terug te moeten naar zo'n land. Heb jij ook schreven? Ja, was Ja, Marcel, een schrijnend verhaal vanzelfs. Ja. Maar kun je die vaststellen dat het regeer toch ergens een streek loeken mag? Ja, heel goed. Ik bedoel, want weet je de grens echt del zetten, er vallen altijd een meest boeten de boord. Altijd. En dat is triest. Alleen als de overheid zei van binnen een jaar hebben we duidelijkheid, dan weten die mensen kennelijk waar zo'n tab binnen. En ze maakten er net aan dat het heel gauw gebeurt. Hè? Dat iedereen die hier nog nee komt, een jaar, dan krijgen ze duidelijkheid. En die mensen die hier langer binnen, die moeten zien een oergangsregeling op ze plaatsen. En echt net wat procederen letten, want toen kun je ellenlang procederen. En dat is gewoon net houdbaar. Nee. Nou is het 400 mensen, hebben we die petitie ondertekenen. Noal. Nou al. En dat is eigenlijk maar krijg begonnen. Het is kret los. Het is correct los. Welke mensen dat trouwens ondertekenen? www.benvanburgum.petities.nl. Oké, het is een hele moeilijke vol, maar het zit echt onder in beeld. Maar wat nou al meer als 400, wat zei dat eigenlijk? Dat er een heel soort mensen mij mee binnen die zeggen van hey, dit ging gewoon net. En ik hoop ook dat al die mensen gewoon die dat zat denken, dat die gewoon de krijgt even de moeite voor nemen om dat eventjes te tekenen. Daarmee gaat Lutz Jacobi naar Teventa, want die haak benaderen en die wordt het graag oorhandig. En om te zeggen van deze mensen uit Friesland, ja, die ben het er net mee eens. Nee. Dus alsjeblieft, doe er wat aan. Jezelf ook mooi?
Dat ze lukt in de tweede kamer doen. Als mij mat, doe ik mij. Dat ben ik. Oké. Absoluut. Ja. Een heel soort succes. En ik vind het Dankjewel. een bewonderenswaardige actie. Dankjewel. Deze week in Bient omtinken voor Heiten in Friesland. Nou snij, dan is het Heitendag. En die is voor elke nieuw weer oors. Ik hoop zelf dat ik wat langer op bed lees mooi. Christian Stavorinus van de Westereen is nu de skieding co-ouder. Zijn ben liekevolle bij hem als bij zijn ex. Maar hoe doen ze dat dan bij Heitendag? Dan kom ik hier weer thuis, ja, en dan zoek ik hier om me heen en dan denk ik van nou, ja, en nou. Dan is het in één keer van de hectiek en opvoeden en tegen binnenwanderwijzen is het in één keer naar, alleenig, individueel. En dan is het stil. Excuse me for a while I'm wide-eyed and I'm so down. 4 jaar lang gingen Christian en zijn ex-partner uit elkaar. In haar drokke bestaan konden ze elkaar net meer vinden. Ik denk dat ik vooral druk bezig was mij op mijn manier voor het gezin te zwaargen. En mijn ex-partner op haar manier, maar dat ik misschien wel een beetje mijn eigen kleppen, mijn ding bezig was. En dat we eigenlijk een anders rob om aandacht of om begrip net zien gaan. Na de skieding kiezen Christian en zijn ex ervoor om de zorg voor haar band te delen. Het zogenaamde co-ouderschap. De band ben liekevolle dagen bij de huid als bij de mem. Christian is tevreden over die oplossing. Het is wel heel intensief. Dus ik heb in de afgelopen jaren wel gemerkt morgen dat ik naar een band ga zeg maar ik wel even heel handig is dat ik dan even mijn gang gaan kan. Dus dan ben ik bijvoorbeeld op maandjes en tiers, dan ben ik na mijn werkjongens geen band thuis. Ik ga ze wel, maar ik ga hoe net van hen te zwaargen. En dan vind ik het heerlijk om het fietsen te gaan of op oren om een manier dat in te vullen, zodat ik dan even de tijd van mezelf heb. Heitendag is voor hem net behind de tweede snij van juni. Maar de band geniertje dat er volle vaker. Vorige week ben we het bootje varen geweest, mijn fluisterbootje en visje. Daar vind ik dat ik een heitendij. Ben we heel tegen binnen, want daar geniet ik enorm van de band en de band ook van mij en hoe we dat moesten trainen doen. Dat is natuurlijk dat is super. Dat is super. Dan, ik weet net dat de band het ziet als heitendij, maar van mij is dat ik heitendij. Tegen binnen aan de wijze en dat is geweldig. Dus van mij is dat een heitendij. Ja. Hij is nota aan de volgende stap. Het huis in de Westereen, dat er zelfs ontworpen en bouwd had, is in de verkoop. Hij wil naar Veenwouden verhuizen om de komende tijd dichter bij de band te wezen. We hebben nog 4 weer wennen, dat was heel mooi rustig van de band, van hen ook heel mooi duidelijk, van mezelf ook heel mooi duidelijk. Van wij komt daar weer en dan wordt het actief dan om verder te zien. Na iets lietser, ik misschien wel een beetje nee, staat met toekomstplannen te maken en dan maakt dit ook 8 minuten. Ja, en morgen in ons Heitendag Riegen zorgen we in het AZC van Burgum bij een gezin uit Mongolië, want Heitendag wordt daar heel oors belibben. We zullen het nu gaan over seks, want dat is tegenwoordig overal. Je hoort maar een joentje de televisie om te zetten en je zorgt dit. Na een week lang hard werken en een weekend lang feesten mag je dan eindelijk je zondag afsluiten met 3 kwartier lang genieten van seks en drugs. Ja, allemaal uit! Ja, heel goed, heel goed. Ik ga jou pakken. Het is wel een flink, hè, als je zou gaan neuken. Kan je het hebben, denk je? Nou, zo denk ik het niet. Maar Kelly valt wel heel erg in de smaak bij de heren. Ja, en dit soort beelden hebben invloed op hoe jongeren zijn seks onzorgen. Soms met vervelende gevolgen, want een protte jonge vrouw haar pine bij het vrijen. Bij mij aan tafel seksuoloog Irma van Stijn. Welkom Irma. Ja, hoe groot is dit probleem nou eigenlijk? Nou, in een groot Nederlands onderzoek onder jongeren onder de 25 is 11% van de meiden die heeft echt pijn bij het vrijen. En dus is dat een groot probleem? Dat is best wel een groot probleem. Hoe komt dat? Nou, vaak is er iets kleins, een ontstekentje of waardoor er last is. En die meiden, dat zijn meiden die vaak niet durven te zeggen. Dus gaan toch vrijen,
Of in ieder geval penetreren, want vrijen is meer dan penetratie. En dan zeggen, nou, ik zeg het maar niet, want ik raak mijn vriendje kwijt. Of dan vindt hij me niet meer leuk, of ik ben niet de goede minnares. Waardoor er heel snel een soort pijncirkel ontstaat. En dan ga je angst hebben voor pijn. En voor je het weet zit je jaren in een vervelende klacht. Ja, nou is het een van die cliënten, die heeft je gevraagd om haar verhaal te vertellen. En dat was ik dan op televisie. Kun je haar even kwart introduceren? Ja, dat is een hele leuke meid. Die is naar mij verwezen door Mintje Tanus, de arts-seksologe uit het MCL. Daar werk ik veel mee samen. Zij kijkt dan eerst, doet onderzoek van is er eigenlijk iets mis intern. Want daar zijn eigenlijk alle meiden bang voor. Dat is 9 van de 10 keer niet zo. Dat was bij haar ook niet zo. Dus werd naar mij verwezen. Wat is het dan? Is het dan iets tussen de eren? Of is dat oneerbiedig om te zeggen? Nou ja, eigenlijk wel. Je lijf gaat anticiperen op het gaat pijn doen. En wat er dan vervolgens gebeurt, is dan raak je opwinding weg. We zeggen dan wel eens, een beetje plat gezegd, een vrouw valt droog. Net als een vrouw valt boot. droog, ja. En dan, als je dan toch doorgaat, en dan word je bang voor pijn. En dan ga je verkrampen en dan gaat het mis. Maar heel vaak denken jonge meiden dan, er is iets niet goed met mij. Van binnen. Het was dan ooit wel begonnen met een ontstekingje, maar die is al lang weg. Nou, dan wordt het goed onderzocht door de arts-seksoloog. En daarna verwijzen ze dan regelmatig door naar mij. En dan kan ik op het seksologisch vlak aan de slag. Oké. En dan hoor je straks waarschijnlijk hoe dat gaat. Ja, dit is dus die cliënte die bij die West heeft. Ja, een hele lieve meid. Ja. Anoniem, dit we even zien. Het deed gewoon ontzettend pijn en ja, ik had zoiets van, ja, dit klopt niet. Deze pijn, dat is niet zoals het bij vrije hoort te gaan. Dus ja, dat bleef eigenlijk. Het is niet weggegaan, het was continu. En ja, toen dacht ik toch wel van, nou, dit klopt volgens mij niet helemaal, zo hoort het niet. Ik was er gewoon echt klaar mee dat ik continu die pijn had. En ik had zoiets van, nou, ik wil weten wat er aan de hand is. Ik dacht echt gewoon van binnen, het is kapot. De huisdokter en de gynaecoloog kunnen niet lichamelijk vinden en daarom wordt ze trofverwies naar de seksuoloog. Die komt erachter dat ze te gauw seks had met haar vriend. Dan had ik bijvoorbeeld geen zin, maar hij probeerde wel zijn zin door te drijven van, ja, kom op, dat hoort zo in een relatie, seks hoort erbij, dus ja, ik heb wel zin, dus dan maak jij ook maar zin. En ja, dan ging dat gewoon niet. Ik deed het wel, maar gewoon ja, met tegenzin. En dan dacht ik van, nou ja, dan doe ik het wel voor jou. Maar van mij hoeft het niet. Hoe viel die dan? Heel verdrietig en teleurgesteld. Ook in mezelf, dat ik dacht van ja, waarom laat ik het dan toch zo ver komen terwijl ik het niet wil? Het is mijn lichaam, dus ja, als ik het niet wil, waarom zou ik het doen dan? Maar toch omdat je denkt, ja, je bent verliefd, het is je vriend en ja, tuurlijk, ik weet zelf ook wel dat het fijn kan zijn en dat het er wel bij hoort, in zekere zin. Maar ja, onder dwang en met pijn, dan werkt het averechts. Ja, anoniem in beeld, want het lijkt vanzelfs heel gevoelig. En het is al heel soort moedvernedig om dit op televisie te vertellen. Ja. 1 op het 10, meer dan 1 op het 10 zou je dus krijgt van de jonge famkes. Ja. 11% die had je lijst van. Komt dat dan echt door nou, laat ik maar zeggen, de pornofisering van de maatschappij? Nou, dat is een onderdeel. Er zijn een heleboel jongeren, en met name jongens, die leren al van porno allerlei handelingen terwijl ze nog nooit hebben getongzoend, bijvoorbeeld. He, dus ik ben niet tegen pornografie, maar het is enorm penetratiegericht. En dan seks wordt dan penetreren. En eigenlijk wil je dat jongeren iets van intimiteit, kwetsbaarheid, elkaar liefhebben, elkaar aftasten, dat ze dat leren. Ja. En, dus pornografie werkt wel mee, maar dat is natuurlijk niet de hoofdoorzaak. En hoe heeft dit famke, wat we niet krijgt zeggen, dan, hoe is die geholpen? Ja, volgens mij gaat ze dat straks vertellen. Maar ze is een paar keer bij mij geweest, ook samen met haar vriend. En dan gaat het heel erg over hoe communiceer je. En wat je in het filmpje ook heel mooi ziet, is dat ze vooral nog kan zeggen wat ze niet wil. Dus doordat het zeer doet, ga je alles vermijden. En dan wordt de relatie ook niet zo leuk. Dus wat ze moet gaan leren is gaan vertellen wat ze wel wil. En samen gaan ontdekken. En mijn collega Jeroen Stek die zegt altijd heel mooi, mannen dit zijn net magnetrons, die doe je aan en het is heet. Pling. Pling. Maar vrouwen zijn toch een beetje ouderwetse ovens. Die doe je aan en dat warmt wat langzamer op. En dat moet je jongens dan ook gewoon leren. Ja.
Dat is heel basaal. Dat is basaal, ja. En dan heb je het wel leuk samen. Ja, zeker. Nou, laten we even dan Jerre, hoe het zij zei van wat de oplossing wie. Ja, is goed. Ja. We hebben geleerd dat we geduld met elkaar moeten hebben. Dat als je intiem wil zijn, dat je wel een goed voorspel moet hebben. Dat je niet, of dat de man niet hup erin kan en dat gaat werken voor de vrouw. En je moet wel gewoon dat zeggen als je pijn hebt. En toen de behandeling in kleerwier, toen ging het weer goed? Toen ging het gewoon weer goed. Toen was intimiteit tussen ons gewoon weer leuk en fijn. Ja, Irma, slag het de tijd eigenlijk om het beeld dat de jeugd had van seks, om dat bij te stellen? Ja, dat lukt bijna altijd. Maar Ja? ik heb heel vaak het gevoel dat ik te laat ben. En dan is er al een probleem. En bijvoorbeeld Sens, dat hoort bij de GGD in Friesland, www.sens.nl. Ja. Dat wil ik heel graag even noemen. Want dat is als jongeren daar naartoe gaan, er zit een wereld aan prachtige informatie, er zitten hele goede hulpverleners. Kan je anoniem heen, kost niks. En als ze op tijd daar gaan kijken, dan leren ze al ontzettend veel. Oké, nog één keer die website? www.sens.nl. Sens. S-E-N-S-E. .nl. Ja, maar daar is er dus met wandelen, maar is er ook nog een rol voor de ouders of de squallen? Ja. Ik ben zelf huid, wat ken ik dan? Ja, hoe oud zijn je kinderen? Nou, gelukkig net zo oud. Mijn dochter is nog maar zoon, dus godzijdank. Nog maar eventjes. En weet je, wat je op school vaak hoort is, hoe voorkom je nou een SOA? Hoe doe je voorzichtig? Ga niet met vreemde mannen mee, noem maar. Ik heb het mezelf steeds. Ja, maar leer je kind nou vooral, intimiteit en seksualiteit is iets leuks, is iets liefs met degene van wie je houdt, waar je gek op bent. Neem je tijd. Het is eigenlijk iets om van te genieten en niet om te scoren of om daarmee je vriendje te behouden. Dus heb het over wat wil je wel. En die filmpjes helemaal vooraf, daar zag je vrouwen die gingen vertellen wat ze wel wilden. En wat je cliënten, die roepen alleen nog maar wat ze niet willen, want het doet allemaal pijn en ze schamen zich dood. Okay. Maar ouders kunnen daar best een hoop, maar wacht nog maar even. Ik wacht nog eventjes. Ja. Oké, gelukkig maar. Ja. Irma, Tiegetanken van die komst. Ja. Ons vier, morgen vanzelfs weer een nieuwe aflevering van Bient. Waar we het ontan, hoe dan ook nog een hele gezellige dag.